Hallo dames en heren en super tof dat jullie kijken naar een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Enzo Knol, dit is Maarten, precies Bracken. En 2024 baby. Ons jaar. Welkom. Ja. Dit jaar krijgen wij een baby. Ja, dit jaar gaan wij iemand verwelkomen die in de belly zit van Maarten. Ja. We hebben echt heerlijk uitgeslapen. Gisteren was het laat geworden, bijna 4 uur. En het is op dit moment 12:15. Dus we hebben echt eventjes goed geslapen. En we hebben vannacht nog wel veel knallen gehoord. Ik hoop dat jullie allemaal een fantastisch oud en nieuw hebben gehad. En echt heel erg hebben genoten met familie en vrienden. We hebben veel vuurwerk afgestoken gisteren. Het was echt een spektakel. Het was gewoon een vuurwerkshow. Het was echt bizar. Ja, het was echt leuk. Dus het was echt heel erg gaaf. Maar goed, ik heb eventjes gekeken. En dan kan jullie vertellen, het is wel echt een shitzooi buiten. Het is niet normaal. Ja. De wind stond die kant op. Dus dat betekent richting de achtertuin. Dus voor valt op zich mee. Voor staan alleen de vuurwerkpotten. Maar achter ligt zoveel shit in de tuin. Het is echt niet normaal. Dat wordt opruimen vandaag. Ja, het wordt even een opruimdag. Gelukkig regent het niet en is het mooi weer. Dus kunnen we gewoon lekker naar buiten. Ja, dat is zeker waar. Dus we gaan even de mouwen opstopen. En dan gaan we eruit. En dan gaan we even knallen. Yes. Even een lekkere eerste bakje koffie voor mij in het jaar. Oh, maar weet je wat ik gezien heb? Nou, wat heb jij gezien, schatje? Dat je wentelteefjes van oliebollen kan maken. Wat? Dat lijkt me zo lekker. Van overgebleven oliebollen. Zullen we dat maken? Ja, dat lijkt me echt heel lekker. Ja, dat lijkt me ook lekker. Wauw. Weet je hoe fijn het is om te slapen met jou? Ja, ook met jou. Dat is echt niet normaal. Ja. Zo fijn. Ik vind het echt heel erg fijn om zo lekker lepeltje te liggen en dan... En dan mijn arm zo, met mijn hand zo op de buik te doen van mij of zo, dat is zo fijn. En ik voelde vanochtend weer hard trappen, joh. Zoveel, hè? Dat is echt niet normaal, ik was echt hard aan het trappen vanochtend. Ja, ik denk ik pak jou terug van die knallen van gisteren. Ja, van al die vuurknallen. Ja. Er zaten wel echt hele dikke potten tussen, dames en heren. Dat was echt niet normaal. Mijn favoriet? Nou. Oh. Het is echt lekker veel aan het gapen, hoor. Dat was, die Gorgeous Blue vond ik heel mooi. Maar er was toch zo'n andere. Snowstorm. Die was ook vet, hè? Die was echt heel dik. Ja, maar die aan het einde, die was ook heel vet. Hoe heette die ook weer? Sacrifice. Sacrifice, ja. Die vond ik ook heel vet, want die had een hele mooie eindknal. Klopt, ja. Ja, dat waren mijn favorietjes. Maar ik blijf erbij. Als er zo dan die gouden sparkles zijn, vind ik heel mooi. Maar als daar dan van die blauwe balletjes tussen zitten, dat is mijn favoriet. Ja, dat wist ik al. Ik ga gewoon een paar potten opnoemen die ik nog kan herinneren van gisteravond. Ik weet niet meer precies de top 3. Maar wat ik wel weet, deze potten waren echt super ziek en zijn echt je geld waard. Dat is de Tori Toro. Oh, no! Holy shit! The Sacrifice. De Headhunter. Snowstorm. Wauw, deze snowstorm is echt niet normaal. Gorgeous Blue. Wow. De Colorado. Dat is hem wel, de Colorado! Ook die Illuminated Sky, die koeie koppel dingen. En Illuminated Sky ABC. Wow, niet normaal. Kingdom of Heaven was op zich ook wel oké. Maar zo, nee. Dan kom je echt in één keer als een expert over. Ja, echt niet normaal. Leg nog een bed. Kingdom of Heaven natuurlijk. Ja, de turbo vond ik een beetje matig. Die was... Oké, nou laten we die turbo dan in turbostand opruimen. Ja, je had wel die Defcon pakket. Die zou ik niet meer doen. Nee, want het gaat te snel. Ja, maar die had je tegelijk afgestoken de tweede keer. En toen was hij heel vet. Ja, hij was heel vet omdat hij heel snel gaat. Maar hij gaat een beetje te snel of zo. Dus, ja, klopt. Het was wel heftig, want het echt in één keer en dan klaar. Maar daarom was die Tori Toro zo sick. Dat was gewoon één box en dat ging ook heel erg snel. En dat bleef maar gaan en dat was echt gekhuis. Oké, let's get out of bed. Yeah, let's get out of bed, baby.
te graven en helemaal uit te rekken, zich niet helemaal. Het is echt mooi, het is helemaal blauw en zo. Ja. Komt denk ik door al dat vuurwerk, wat helemaal blauwe lucht is. Ik ga eruit, doei. Schatje. Blijf bij me, hou van me, ga nooit meer weg. Bam, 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 bam. Oh, mooie belly. Zelfs het dakterras is helemaal vies. Het dakterras is echt niet normaal. Ik ga jullie het dakterras laten zien, dames en heren. Het is echt bizar. Kijk dan het dakterras. Zie al dat kruid hè, daar liggen. Dat is toch niet normaal. En ook in de tuin sowieso. Maar ja, goed, maar niet uit. Het was wel een spektakel. Het was echt prachtig. Ik heb ook al appjes gekregen van verschillende mensen die waren van wow, bedankt voor de vuurwerkshow. Was zo vet, zo erg genoten. Dankjewel. Echt geniaal. Gruwelijk. Nou, we gaan uit bed opruimen. Let's go! Volgens mij was het beneden wel gewoon redelijk netjes opgeruimd allemaal. Dat scheelt wel heel erg. Kijk maar, de tafel, het valt echt wel mee. En verder, nou, hier een paar dingetjes. Zoals wat eten of zo, wat is overgebleven, een paar flesjes. En hier gewoon nog wat vaatwasspul. Kijk, even de vaatwassen leeghalen. Koffiezetapparaat even aan. Hoppakee, ja kijk dan. En gewoon niks hier afgestoken, maar alles is hierheen gewaaid. Bizar hè? Kijk dan joh. Overal dat kruid en zo. Ja, Marvin die zei net van ik ga de tegels doen, achter. En ik ga het dakterras doen. En als jij dan vuilniszakken pakt en dan naar voren op straat alle potten gaat inpakken. Dan zijn we een mooi dreamteam. Ja, serieus? Ja. Wow, dat is nice, dat is lief. Oké, Milan en Elisabeth komen ook om te helpen. Let's go. Oké, dames en heren, daar gaan we. Ze zijn er eerder dan verwacht. Dus ik heb hier nog even mijn koffertje die ik mee naar buiten neem. Maar we gaan zo snel mogelijk helpen natuurlijk. Maar dit is de aftermath. De dag erna. Zo ziet het eruit. Ja, dit is wel even een plaatje hoor. Goedemorgen. Goedemorgen, buren. En ook de minder leuke dingen. Ja, dit zijn de minder leuke dingen. Kijk dan wat die staat. Dat moeten we allemaal even opruimen. Ik waardeer het wel dat jullie even komen helpen, man. Ja? Dat is wel echt super lief. Ja, kijk dan wat een bende, man. Elisabeth. Ja. Mijn vrouw naar mijn hart, dankjewel. Alsjeblieft. Lief dat jullie even komen helpen. Want ja, ik ga nu al die potten pakken. En die ga ik nu allemaal in vuilniszakken doen. Maar ja, zoals jullie zien, dit is gewoon de bende die je dan achterlaat, hè. Ongelooflijk. Dus we gaan maar snel opruimen. Het begint te regenen, maar ja, het moet opgeruimd worden. Dus we gaan aan de slag. Wat een weertje, bro. Echt niet oké. Okay. We hebben net even hagel gehad, maar we zijn alle potten in de garage aan het zetten. Die ga ik dan morgen, als de vuilstort open is, wegbrengen. En aan deze kant is Myron bezig met de hoge drukspuit. Kijk, die heeft dit al helemaal mooi weer schoongespoten. Alleen deze slang, die moet heel even naar het dak toe. Kijk dan, wat een troep. Ja, ik dacht dat doe ik straks, want ik ga waarschijnlijk heel veel nog die kant op gooien. Yep, dus nu moet jij deze hebben. Ja. Oké, pas op hoor, dat je niet in één keer op ongeluk voor de kop gooit. Ik ga het niet te pakken met mijn voet. Kijk, kom mijn last skills, ja? Oh, last skills? Ik bedoel lasso skills. Zo, hier, dat bedoel ik. Lekker, schat. In één keer. Hoppa. Nou, veel plezier daar. Dan gaan wij weer hier naar de voorkant. Nou, dit begint er mooi opgeruimd uit te zien, dames en heren. Kijk eens even. Hoppakee. Dit ziet er zo satisfying uit. Dit is echt niet normaal. En Miron gaat het dan met de hoge drukspuit verder schoonspuiten. Kijk dan, dit is echt clean hoor. Ja, dat is fijn, van die stroken. Zo gelukkig hiervan. Elisabeth is heel erg van het schoonmaken, die vindt het fantastisch. Echt nice. Ja, Milan is hier bezig. Dit is de... Hoe heet dat? Geen dwel, maar een... Trekker. Een trekker, ja, van de badkamer. Maar die is wat kleiner. Maar die werkt wel, ja. En nu staan we hier op het dakterras. Myron is hier bezig. Dit is zo satisfying. Precies hetzelfde als hier beneden met die trekker. Is Myron hier bezig met de hoge drukspuit. En je ziet echt het mega goede verschil. Hier ga ik geven.
Maar kijk, hier heb je dus allemaal troep. En dit is niet alleen van het vuurwerk trouwens, nee, hoor. Dit is gewoon überhaupt ook van dat de tegels vies waren door het weer van de afgelopen tijd. Klopt. Want kijk, alles wat je hier ziet, dat zat er al op van gewoon het weer. Ja. En ja, alleen dit zijn een paar van die stukjes van het kruid of van het vuurwerk, weet ja, je wel. Ja, maar dat oranje is ook kruid allemaal. Groen is eigenlijk wat op de tegel zat en oranje is allemaal kruid. Klopt. Dus het is wel echt nice dat dit wordt schoongemaakt. En ja, dit is dus allemaal al gedaan. Moet je kijken wat voor verschil. En hier gaat straks Mario nog heen. Dus dit wordt ook wel een satisfying plaatje hier zo. Lekker bezig, schatje. Yeah. En nu in één keer schijnt de zon volop. Zo apart. Regen, hagel, nu zon. Heerlijk. Blauwe lucht daar ook in één keer. Heel gek weer. Oké, dames en heren. We gaan nu eventjes het volgende doen. Waarschijnlijk hoor je al wel wat gepruttel. Heerlijk gepruttel. Deze keer niet van het siervuurwerk, maar van de motoren. Kijk nou eens eventjes. De motor van Myron staat hier. En die laat ik heel eventjes draaien. Hij start echt nog maar net. En het zou zonde zijn als de accu leeg is en we dat weer moeten fixen. Dus ik laat hem heel even pruttelen hier. Hij staat al eventjes aan. De motor van mij staat erachter. Voor de mensen die het graag willen weten. De motor van Myron. Dat is deze. Dat is een Yamaha MT7. Met een MIF uitlaat. Italian style staat er. Ja, dit is echt een gruwelijk geluid. En echt een hele dikke motor. Moet je maar horen. En dan hebben we hier mijn motor. De MT10. Gruwelijk hoe dit eruit ziet met die kleuren ook. Kijk dan. Ongelooflijk. Een CS Project uitlaat eronder. En als deze een beetje opgewarmd is, komen er ook wat vlammen uit de uitlaat. Echt heel dik. Ja, deze gaan we eventjes in de garage zetten. En dan kunnen we alles mooi even opruimen. Want hier hebben we ook nog de fietsen staan. Die willen we ook even binnenzetten in de garage. Kijk, dat is de fiets van Myron en dat is mijn fiets. Of net andersom trouwens, dit is de damesfiets, dat is de herenfiets. En is Myron hier weer een satisfying timelapse aan het maken. Kijk hoe mooi die tegels nou al zijn. Ziet er echt goed uit, schatje. Ik denk dat ik ook even die scooters afspuit, want er ligt natuurlijk ook wel wat kruid op. En dan zijn ze ook meteen even weer schoon. Ja, dat zou heel fijn zijn. Ja, dan hebben we dit laatste stukje en zijn we gewoon al klaar. Het is best wel snel gegaan. Ja, dat is super snel gegaan. Ook met de hulp van Milan en Elisabeth. Echt super lief. Dus deze scooters gaan we ook even mooi wegzetten. De Malaguti, de Yamaha Aerox en de Vespa, de elektrische. Maar ja, die zitten ook een beetje onder het kruid. Valt op zich wel mee. Kijk, hier een klein beetje. Ja, dat is gewoon een beetje het drap van het weer van de afgelopen tijd. Dus het valt allemaal heel erg mee, dames en heren. Als dit zonnetje zo heerlijk schijnt, dan heb ik echt wel zin om te gaan motorrijden ook, eerlijk gezegd. Maar daar heb ik helaas geen tijd voor. Want ik kom sowieso een beetje in de knoop. Het is 2:15 en ik moet de vlog nog gaan editen. Want ja, welke editor wil nou 1 januari gaan editen? De dag na de hele happening van oud en nieuw. Dus die vlog moet ik zelf even gaan editen. Maar ik kom aardig in tijdsnood. Maar ja, dit is ook gewoon even belangrijk om te fixen. Nou, de motoren laten we nog heel even pruttelen. Laten we als eerst even de 2 fietsen in de garage zetten. Kijk maar eens even lekker fietsen langs die motoren. Hoppakee. Zo, laten we deze hier even mooi binnenzetten. Dat is fiets nummer 1. En dat is fiets nummer 2. Hoppa. En dan nu denk ik maar even als eerste de motor van Myron. Wat een beauty is dit. Super wendbaar. En echt een bijzonder mooi geluid. Nou, vooral in de garage hier is het wel echt next level hoor. Het galmt zo lekker door. Eigenlijk moet je motor altijd vanaf de rechterkant zo laten zien. Dat ziet er altijd het dikste uit. Als je hem zo een beetje schuin hebt, op deze manier. Oh, dit ziet er altijd zo vet uit hè. Niet normaal. Oké, laten we hem even neerzetten. Hoppakee. Klaar. Gaan we mijn motor even pakken. Ik zal deze motor ook nog even van de zijkant laten zien. En dan daarna is het wel weer mooi geweest met dat lawaai. Ha, deze is ook echt niet normaal. Kijk dan, wat een plaatje. Ik denk dat ik geen eens gas durf te geven. Want het is nu al zo hard terwijl ik aan het praten ben. Dat is echt niet normaal. Oké, heel eventjes.
Oké, dat was genoeg. Wat een kabaal. Zo. Dat was echt heerlijk. Ja, de motoren verdienen natuurlijk ook gewoon een prachtig plekje hier in de garage. Lekker droog. En dat staan ze nu. Prachtig. De eerste keer dat de motoren hier staan. Super dik. En hier is dus nog genoeg ruimte voor mijn auto. Dus dat is echt perfect. En nu snappen jullie waarom we zo'n grote garage hier hebben laten bouwen. Ik hou gewoon eenmaal van allemaal van die gadgets en dat speelgoed en de scooters en motoren. En het is zo ontzettend mooi. Dus we gaan even die Yamaha Aerox starten. Gaan we die erbij pakken. En die zetten we ook mooi bij de motoren in de garage. De Malaguti en de Vespa die zijn allebei prachtig helemaal schoongespoten door Myron. Dus die zien er ook weer echt gelikt uit. En dan hebben we hier verderop de Yamaha Aerox. Oei, mijn hand van het knijpen deze tijd. Ja, dat geloof ik wel. Je blijft maar bezig en bezig. Maar dit is echt het laatste, hè? Ja, dit moeten we eigenlijk even opvegen en ook nog in de container doen. En dan is het echt het allerlaatste. Dan zijn we echt klaar. Ja, en dan is het bijna 3 uur en dan gaan we even lekker ontbijten. Ja. Dat hebben we nog niet eens gedaan. We hebben alleen tot nu toe nog maar een glas water gehad met een paar vitaminepillen en een cappuccino. En die had jij geen eens opgedronken, zag ik. Ik heb er 2 slokken gehad, volgens mij. Zonde, dus dat gaan we straks even opnieuw doen. Ja. Maar we zijn echt bijna klaar. Ja. Let's go. Had je dit serieus niet in de gaten? Nee, ik heb gewoon de hele tijd dit verkeerd om aan. Ja, draai hem al om. Ja, kijk, KP Active staat hier. Maar ja, tijdens het schoonmaken heb ik wel de hete in mijn rug naar de camera. Dus op zich had het ook tactisch kunnen zijn. Ik dacht, jij doet dat expres of zo. Nee, ik heb gewoon vanochtend aangedaan. Oh mijn god. Oké, doen we als eerst eventjes de buddy open. En dan gaan we hier even aan de choke trekken. Zo, die staat nu aan, de choke. Dan gaan we hem even aantrappen. Yes, baby. Zo, die laten we maar heel even een beetje warm worden. Maar dit is wel een lekker geluid, choke, hoor, dames en heren. Hoor hem eventjes lekker pruttelen dan. Dit is echt niet normaal. Ik hou van dit geluid. Kijk dan. Wat een beauty, hè? Ongelooflijk. Oké, laten we die bok er even onderweg halen. Zo. Hoppakee. Nu is hij een beetje opgewarmd. Dan kunnen we de choco uitdoen. Wat een prachtig ding, joh. Niet normaal. Op naar de garage. Nou, daar kom ik, dames en heren. Hoi, dit moet ik niet doen. Ik moet niet te veel gas geven, want hij glijdt gewoon weg, joh. Nou, daar hebben we hem. De Yamaha Aerox. Laten we hem even mooi daar tegen het raam zetten. En dan staat hij ook prachtig bij de collectie. Ik denk dat ik hem andersom ga zetten, trouwens. Ik denk dat hij er zo mooi bij staat. Moet ik nu nog alleen even dat bokje pakken en dan staat hij er helemaal prachtig bij. Boom! Wat ziek dit, hé. Ik weet nog heel goed, dames en heren, dat ik vroeger een van de meest afgetrapte scooters van Assen had. Waar ik vandaan kom. En dat ik gewoon geen geld had voor scooteronderdelen om hem te laten maken. Ik heb ook nog nooit een scooter gehad met een goede elektrische start. Omdat, als je een scooter koopt die geen elektrische start heeft, maar alleen een kickstart, is dan weer goedkoper. Dus ja, ik had altijd maar een beetje van die beun-scooters. En nu, dames en heren, het leven is omgeslagen. Motor, Myron motor, scooter. En dan ook nog een stunt scooter, die Malaguti. Dat is dan wel echt een afgeracht ding. Dat is echt niet normaal. Dat ding kost hem ook een keertje €500. En dan weet je ook gewoon, die gaat het niet lang volhouden. Ook al moet ik zeggen, die Malaguti doet het tot nu toe echt aardig goed. Terwijl we er echt van alles mee doen. Wheelies en driften en burn-outs, noem alles maar op. Even kijken, hoe doe ik dit ook weer makkelijk? Hoppakee. Ja, die staat er wel mooi bij zo. Gruwelijk hoe dit erbij staat. Holy shit. Echt niet normaal. Zo vet, hè. Echt zo vet. Oh. Marion, die zetten we de container terug. Die is nu ook klaar. Jeetje, Mina. Wat een motor, hè. Ongelooflijk. Bizar. Dan gaan we nu even mijn auto naar achter zetten, plaatsmaken voor de auto van Myron. Maar dat doen we natuurlijk wel eventjes in stijl. Daar gaat hij, dames en heren, in 3, 2, 1. Boom! Nog steeds zo super vet, maar het duurt niet lang meer. Of dan gaan we de auto inleveren. Dan gaan we deze als eerst even binnenzetten. Let's go! En dan zetten we de auto perfect hier neer. Boom. Doe ik heel even de deur open, dan hoor je het beter. 3, 2, 1. Oké, mooi geweest. En dan nu alleen mijn auto hier nog. En dan perfect.
lichtjes ook weer uit. Hoppakee, doen we de garagedeur dicht. En dan hebben we het allemaal super mooi voor elkaar hier. Niet normaal. Marion die gaat het nu proberen. Wat ze vanochtend in bed zei, wentelteefjes van overgebleven oliebollen. En dat doe je dan in? Ei met melk. Oké, ja, zoals je eigenlijk een wentelteefje maakt. Ja, en dan in de pan. Wow. Ik ben echt benieuwd. Ik ben ook heel erg benieuwd. We hebben even een lekker broodje in de oven. En even nieuwe cappuccino's, even lekker wat te drinken. Dan gaan we heerlijk even een late lunch hebben van 3:15. De wentelteefjes, maar dan gemaakt van de oliebol. Volgens mij is het echt heel lekker. Oeh, ik zie twijfel. Het gaat nu door je hersenpan heen. Je gaat even nadenken. Het is wel lekker. Ja? Ja. Het is wel lekker. Een beetje vettig door die oliebol. Wat heb ik bedoeld? Bij een broodje is het echt een droog broodje meestal die je dan doet. En dit is best wel vettig, maar de smaak is lekker. Oké, nou, laten we even eentje proberen. Dit is wel echt een dikke kanon, hè? Oeh, hij is heel vettig inderdaad. Maar ja, dat kan ook lekker sappig zijn. Oh. Ik snap heel goed wat je bedoelt, ja. De smaak is lekker, maar het is gewoon... Wat gek. Too much. Je zou zeggen dat je na één zo'n eentje al vol zit. Ja. En gewoon bijna misselijk bent. Ja, maar het is eigenlijk dus gewoon die oliebol. Maar die vet die in die oliebol zit, die komt gewoon weer een beetje vrij op zoals je het gaat bakken. Want verder is het gewoon ei en melk. Ja. Maar hij proeft echt doordringt. Ja, hij is wel heel heftig. Nou, het is wel lekker. Zo, dames en heren. Ik ben al lekker bezig met de vlog editen. Het is op dit moment 5:00. En ik zit op de 18:23. En ik moet nu nog dit hele gedeelte wat je hier ziet. Dus dat is nog wel eventjes. Dat gaat tot 52 minuten. Dus ik ben nog even lekker aan het editen hier. Ik ga het even afmaken. Ik hoop dat de vlog om 6:00 online komt. Maar dat wordt wel een beetje spannend. Maar ik ga in ieder geval mijn best doen. En deze kerstversiering die gaan we natuurlijk de aankomende dagen opruimen. Ook al laat ik die draaimolen daarboven wel staan, die vind ik wel echt geniaal. Maar deze kerstboom die gaat er natuurlijk wel vandoor ergens de komende dagen. Maar goed, laten we nog even lekker editen. Let's go baby! Hoppakee, ik ben klaar met het editen van de vlog. Het is 5:30 en ik heb hem nu in de render gezet. Dit is mijn edit-vel, hier die hele reeks. Hij is al bijna 40 minuten lang. Dus hij gaat nu even renderen, duurt ook even iets van een 30 minuten en dan daarna uploaden. En dan staat hij om 6:30 online. Ietsjes later dan 4:00, sorry daarvoor. Maar ik zal mijn best doen om weer die 4:00 aan te houden. En dan is het ook weer tijd om lekker te gaan avondeten. Boom, daar zitten we dan. Met het avondeten hier, een lekker burgertje. Of nou, burgertje. Kan het niet verkleinen, want kijk dan wat voor unit het is eigenlijk. En wat heb jij besteld? Ziet er ook wel lekker uit. Kipstukjes. Kipstukjes op een burger. Een bolletje. Ja, lekker hoor. Ja. Nou, gaan we hier even lekker een serietje kijken of filmpje kijken. We kunnen en die ene film nog kijken. Ik weet even niet hoe die heet. Maar er is ook een nieuwe serie of zo die we samen wilden kijken. Oh ja, klopt. Want we hebben op dit moment niet echt een serie die we samen kijken. En dat vinden we altijd wel leuk om dan in de avond even lekker te kijken. Dus dan gaan we dat even doen, denk ik. Ja. Zo dames en heren, dat was hem dan voor vandaag. Een heerlijk chill avondje gehad en over de dag verspreid gewoon lekker bezig geweest. En ik vind het mooi geweest. Eerste dag van het jaar, vaarwel. Morgen weer een gloednieuwe vlog om 4:00. Dan gaan we naar het prachtige noorden, hopelijk zijn jullie er dan bij. Vergeet niet even een duimpje omhoog te doen, vergeet niet te abonneren op mijn kanaal hier beneden. En dan zeg ik, zoals altijd, dikke, vette peace!